Welkom bij Extra Journaal, nieuws uit Curaçao, vers van de pers. En dit is het nieuws van vandaag. Een grote groep ambtenaren is vanochtend bijeengekomen bij de APVO. Ze zijn bezorgd over een circulaire die minister van Bestuur, Planning en Dienstverlening Armin Conquet onlangs heeft gestuurd, waarin wordt gezegd dat het aantal voorzieningen voor ambtenaren, zoals de loontrede, de 3% uitkering en de indexering van de salarissen, nog niet betaald kan worden. Het gaat in totaal om een bedrag van ongeveer 12 miljoen gulden. De vakbonden zijn heel boos op de minister. Ze vinden dat afspraken gewoon nagekomen moeten worden. Daarom hadden ze vanochtend een bijeenkomst bijeengeroepen. Heel veel mensen kwamen daarop af en ook bleek dat de actiebereidheid onder de ambtenaren heel groot is. De vakbonden willen dat de minister de afspraken nakomt en de ambtenaren eisen ook dat de betalingen nu worden geregeld. Ze vinden dat zij niet de dupe mogen worden van de problemen die er binnen de regering zijn. Armando Viltjes van SAP gaf aan dat volgens het College Financieel Toezicht Curaçao een probleem heeft met het afronden van een goede begroting. Maar, zo stelde hij, daar mogen de ambtenaren niet de dupe van worden. De ambtenaren willen vandaag verder praten met minister Conquet om te kijken of ze toch tot een oplossing kunnen komen. Zo niet, dan zal de actie door blijven gaan. Het onderwerp van de humanitaire hub blijft Curaçao bezighouden. Gisteren was er op het Brionplein een bijeenkomst waar enkele honderden mensen bijeenkwamen om aandacht te vragen voor de noodzaak van humanitaire hulp aan het noodlijdende Venezuela. Veel Venezolanen waren daarbij aanwezig, maar ook enkele politici. Ze wilden dat de regering aangeeft dat ze daadwerkelijk doorgaan met het leveren van de humanitaire hub. En dat probleem is vandaag zichtbaar, omdat vandaag er een manifestatie gepland staat waarin de vakbonden willen dat de regering juist afziet van de humanitaire hub. Volgens hem komt Curaçao daarmee in een internationaal spanningsveld, waarbij Venezuela, Amerika en Den Haag betrokken zijn. De vakbonden willen dat Curaçao daar ver buiten blijft. Niettemin heeft minister-president Eugène Ruggenaat eerder aangegeven dat zijn plan voor een humanitaire hub sowieso doorgaat. Hij vindt het goed voor de bevolking van Venezuela, maar wil dat er op geen enkele manier militaire actie aan gekoppeld wordt. Tegelijkertijd stelt hij dat het ook goed is dat Curaçao daarmee wereldwijd kan laten zien dat ze goed werk leveren in de logistiek. Minister van Volksgezondheid, Milieu en Natuur, Suzy Camelia Reumer, heeft in ieder geval aangegeven dat Curaçao autonoom is in de beslissing om die humanitaire hulp uit te voeren. Ze wil niet dat Den Haag zich nog verder al te direct hiermee bemoeit. Zo stelt ze, dat is niet afgesproken binnen het statuut. We kunnen onze eigen boontjes doppen. Kijk naar het volgende gesprek met minister Suzy Camelia Reumer. Curaçao is een autonoom land en heeft besloten mee te werken met de condities dat we geen militairen willen zien, dat de hulp civiel moet zijn voor organisaties of landen. Wij zijn bereid de goederen alvast hier te zetten en ze te beheren, maar die goederen kunnen eerst naar Venezuela wanneer er een menselijk corridor is geopend. Of nou president Maduro of president Guaido dat vraagt, is voor ons niet relevant. Het gaat van een hulp van volk naar volk. En Nederland zou er goed aan doen om te coördineren met Curaçao voordat ze naar buiten gaat, dus in dit geval minister Blok, omdat het allerlei verwarring brengt in de Curaçaose samenleving. Ja, want hij bracht het naar buiten in Den Haag vorige week. Juist, wij hadden voordien al aangekondigd willing te zijn om ondersteuning te geven op humanitaire basis. Als hij voor zijn thuisfront nodig vond om naar buiten te gaan, had hij met ons moeten coördineren. Want Curaçao is klein voor de kust van Venezuela. Nu dacht iedereen dat er oorlog zou komen, dat Amerikanen de boel zouden gaan overnemen. En dat is dus niet zo. Curaçao is een autonoom land. We hebben onze condities gesteld. Wij beheren whatever stroom er komt. Wij willen geen militairen zien. De Forward Operating Location is voor gevecht tegen drugs, mag niet gebruikt worden en er moet een corridor worden geopend voor menselijke hulpverlening als het vanuit Curaçao naar Venezuela gaat. Dat zijn onze condities en daar staan wij op. Niet Den Haag, niet Washington kan ons dwingen tot een andere manier. Nee, want er is geen oorlog. Wij willen ook geen oorlog. Dus de minister van Defensie is niet actief in deze. De minister van Buitenlandse Zaken heeft alleen het buitenlandcomponent te doen. En heeft niets van doen met wat Curaçao als autonoom land accepteert of niet
niet accepteert, wilt of niet wil. En wij hebben besloten humanitaire hulp voor onze broeders. Ik heb neven en nichten in Venezuela die nu in Barcelona wonen en in Colombia, etc. Humanitaire hulp mag niet militair zijn. Het wordt opgeslagen onder beheer van Curaçao en het gaat alleen naar Venezuela wanneer er volgens internationale condities dat in vrede plaats kan vinden. Op Sint Maarten is vandaag parlementariër Theo Heidegger gearresteerd. Hij wordt verdacht van corruptie. Heidegger is leider van de United Democrats, de grootste politieke partij van het land en tevens regeringspartij. Het Openbaar Ministerie heeft zijn aanhouding bevestigd. Heidegger is gearresteerd in de zogenaamde Larimar-zaak. Het heeft te maken met een grote fraude- en corruptiezaak in de bouwsector van Sint Maarten, waarvoor al eerder 2 mensen zijn aangehouden. Naar Heidegger loopt ook een onderzoek wegens een poging tot omkoping in 2013 van oud-staatslid Romain Laville. Die zaak moet nog voor de rechter komen. De arrestatie van Heidegger heeft tot veel opschudding binnen Sint Maarten geleid. Ook binnen de coalitie wordt gekeken hoe men nu verder gaat zonder de leider van de grootste partij. Dit was het Extra Journaal met nieuws uit Curaçao in het Nederlands elke doordeweekse dag. Tot de volgende keer.